7 december was de Nationale Vrijwilligersdag. Voor onze aanleiding om eens een kijkje te gaan nemen bij De Medewerker. Deze organisatie houdt zich onder andere bezig met het plaatsen van vrijwilligers bij diverse instanties. De Medewerker is het centrum voor vrijwilligerswerk en mantelzorg. Wij bemiddelen tussen mensen die vrijwilligerswerk zoeken en organisaties die vacatures hebben, die vrijwilligers nodig hebben. En we bemiddelen ook tussen mensen die een hulpvraag hebben en organisaties die vrijwillige hulp bieden. Daarnaast ondersteunen we inderdaad mantelzorgers. Maar we hebben bijvoorbeeld ook een project zoals de maatschappelijke stages. Dat we dus jongeren die vrijwilligerswerk doen voor een middelbare school. En we doen ook aan sociale activering. Mensen met een lange afstand tot de arbeidsmarkt die vrijwilligerswerk gaan doen. Om weer een beetje in het arbeidsritme te komen. Dus we doen eigenlijk heel veel verschillende dingen. De medewerker kan heel veel betekenen voor een vrijwilliger die hier binnenkomt. Of die via de website ook een aantal vacatures aanvraagt. En als iemand hier op bezoek komt, dan ga ik met die iemand om tafel zitten. En dan vraag ik eigenlijk als eerste natuurlijk de naam, gegevens. En daarna wat de interesses zijn van iemand. Wat iemand graag als vrijwilligerswerk zou willen doen. En dat helpt ook om daarnaast, zeg maar dan voor de vrijwilliger, gericht te gaan kijken van wat voor vrijwilligerswerk bij die persoon zou passen. He, want het is heel erg breed bij ons. We hebben heel veel vacatures. Dus dan gaan we er eigenlijk op inzoomen van, bijvoorbeeld iemand die zegt van, met ouderen wil ik niks doen, maar met kinderen vind ik heel leuk om te werken. Dus dan ga ik daarop doorvragen en dan op een gegeven moment een aantal vacatures ook daarbij uitzoeken. Nou, was het 7 december, was de Nationale Vrijwilligersdag. Heeft u de vrijwilligers ook in het zonnetje gezet? Dat hebben we wel geprobeerd. We zijn bij Paul Witteman geweest naar een uitzending. En toen hebben we een mooi spandoek gemaakt. En toen hebben we Paul Witteman gevraagd om samen met ons de vrijwilligers uit de gemeente Ede te bedanken. En dat is in de krant verschenen en ook via Facebook verspreid. Maar op 21 december hebben we nog een speciale actie in het centrum op de kerstmarkt. En dan nodigen we alle vrijwilligers uit Ede uit om langs te komen om een presentje te halen en verwend te worden en persoonlijk bedankt te worden. De medewerker verzorgt veel aanvragen voor diverse organisaties die vrijwilligers kunnen gebruiken. Nou echt, dat zijn ongelooflijk veel verschillende organisaties. Je kan je voorstellen bijvoorbeeld het ziekenhuis, daar werken veel vrijwilligers. En verzorgings- en verpleeghuizen, daar werken echt honderden vrijwilligers. Maar ook een organisatie als Vluchtelingenwerk of een organisatie als de IVN die met natuur bezig is. Sportorganisaties werken natuurlijk heel veel vrijwilligers. Musea, cultuur. Ja, er is heel veel vrijwilligerswerk. De medewerker verzorgt cursussen om als vrijwilliger te kunnen functioneren. Het is meer dat de cursussen die de medewerker geeft, dat is gericht op de mensen die al vrijwilligerswerk doen. Dus het is niet zo dat wij cursussen aanbieden om te kijken van nou, wat past nou bij iemand. Alhoewel, ik moet zeggen, dat was juist laatst leuk, hadden we een talentencafé en dat was voor personen boven de 55 plus. Om te kijken wat hun talenten zijn, om dat te onderzoeken. En dat kan dan helpen om vrijwilligerswerk te doen. Maar dat is niet in eerste instantie het hoofddoel. Nou kan ik me voorstellen dat er iemand niet direct een goede opleiding heeft. Maar is er echt een specifieke opleiding voor nodig om een vrijwilligersfunctie te kunnen vervullen? Dat zou natuurlijk prettig zijn, maar als iemand niet helemaal de capaciteiten heeft, dan is het eigenlijk meer aan de organisatie zelf, die dan met de persoon gaat kijken van een stukje bijscholing, dat ze dat dan ook aanbieden. Maar dat hangt er maar vanaf. Mm-hmm. Dus dat is niet via ons. Maar dat is wel bijvoorbeeld iemand die bij ouderen gaat werken als vrijwilliger. En mensen die vergeetachtig zijn, dementerende mensen, dan kijken ze daarnaar van. En daar geven wij ook wel cursussen voor, bijvoorbeeld omgaan met dementie. Dus daar krijg je wel wat cursussen voor. Ook worden er door de medewerker maatschappelijke stageplaatsen geregeld voor leerlingen van diverse middelbare scholen. Maatschappelijke stageplekken zijn plaatsen die wij organiseren bij vrijwilligersorganisaties of andere maatschappelijke organisaties, waarmee leerlingen van de middelbare scholen ervaring op kunnen doen met vrijwilligerswerk.
En heb ik gehoord dat dat afgeschaft gaat worden? Ja, de overheid is van plan om het niet meer wettelijk verplicht te stellen. Tot nu toe was het wettelijk verplicht. Dan moesten leerlingen 30 uur minimaal stage lopen tijdens hun studietijd. Dat is niet meer verplicht. Dus waarschijnlijk wordt het volgend schooljaar afgeschaft. Alleen dit jaar, schooljaar, loopt het nog. Kunt u enkele voorbeelden geven van zo'n stageplek? Er zijn leerlingen die gaan naar het Rode Kruis en die helpen dan bij een wandeling met gehandicapten of met ouderen die met een rolstoel vervoerd moeten worden. Of er zijn leerlingen die naar de voedselbank gaan om te helpen met pakketten samen te stellen. Er zijn ook leerlingen die met kinderen werken, bijvoorbeeld op scholen of bij de kinderopvang. Er zijn leerlingen die gaan naar de kinderboerderij. Dus we kijken altijd of de leerlingen zelf iets kunnen bedenken op een leuke plek waar ze stage willen lopen. En als dat niet lukt, dan overleggen we met ze wat ze leuk lijkt. En dan kijken we of wij een plek kunnen organiseren. De medewerker ondersteunt mensen die een naaste verzorgen, de zogenaamde mantelzorger. Ja, mantelzorgers, dat zijn mensen die dus voor hun naaste zorgen. Hè? Dat kan je geen vrijwilligerswerk noemen. Je bent er echt gewoon ingerold. Je hebt geen keuze. Ik bedoel, iemand in je omgeving wordt ziek en jij gaat daarvoor zorgen. Dat kan best zwaar zijn natuurlijk. Dat kan heel veel van je tijd in beslag nemen, van je energie. En wij proberen mantelzorgers ook te ondersteunen om ze te informeren over bijvoorbeeld hoe ga je om met bepaalde ziektebeelden. Of organiseren ook lotgenotengroepen, dat ze met andere mantelzorgers nou eens kunnen praten over ervaringen en tips uit kunnen wisselen. We hebben ook een mantelzorgsalon. Dat is inderdaad, dat is regelmatig een informatieve bijeenkomst. Maar ook bedoeld als ontspanning om gewoon eens even iets leuks te doen. Is hier ook het maatjesproject uit voortgekomen? We hebben 3 maatjesprojecten bij de medewerker. Dat is vrijwillige thuishulp, vriendendienst en buddyzorg. En daar wordt een vrijwilliger 1-op-1 gekoppeld aan iemand die wat extra hulp of ondersteuning nodig heeft in zijn leven. En bij vrijwillige thuishulp gaat het om iemand met een chronische beperking. Bij vriendendienst gaat het om mensen met een psychiatrische achtergrond die een maatje kunnen krijgen. En bij buddyzorg gaat het om iemand met een ernstige levensbedreigende ziekte die een maatje krijgt. Als vrijwilliger kunnen er altijd ongelukken gebeuren, maar als het goed is zijn ze wel verzekerd. Ja, als zij eenmaal hier bij ons zijn binnengestapt en ook via de organisatie aan de slag gaan, dan zijn ze verzekerd. Krijgen de vrijwilligers ook betaald? Nee, ze krijgen wel een vergoeding, bijvoorbeeld een reiskostenvergoeding. Of soms anderszins, maar dat is dan heel uitzonderlijk. Als dat nodig is, krijgen ze wel eens een andere vergoeding. Maar meestal is het gewoon vrijwilligerswerk. Vrijwilligers hebben uiteraard ook wensen over wat voor soort vrijwilligerswerk ze graag willen doen. Ik wil graag iets met dieren doen, iets met communicatie, iets in de creatieve sector. Ik ben eigenlijk nog. Ik wil me graag eerst breed oriënteren en dan zie ik wel wat voor vrijwilligersbaantje ik daadwerkelijk ga aannemen. En wat zijn je achtergronden daarvan? Ik ben momenteel werkloos. Ik heb een studie in Leiden gedaan waar ik geen baan meer kan krijgen en ik wil mezelf wel graag bezighouden. Dus daarom ben ik vrijwilligerswerk aan het zoeken. Op de eerste plaats wil ik gewoon een leuke tijd hebben. En op de tweede plaats komt wel dat ik dan vaardigheden opdoe en mijn cv beter maak. Wat natuurlijk voor mij ook heel erg belangrijk is. Maar in eerste instantie vind ik het belangrijk dat ik gewoon aan het werk ben. Dat kan wat leuks doen. En wat voor soort dierenwerk had je in gedachten? Iets bij dierenasiel lijkt me leuk. In het kader van het oppimpen van mijn cv zou ik ook heel graag dingen willen organiseren. Iets in de PR, iets in de communicatie, artikelen schrijven, dat soort dingen. Een public relations medewerker bij het dierenasiel, dat zou je dus ook wel lijken? Nou, dat is een mooie combinatie tussen iets wat ik echt leuk vind en iets waarvan ik denk dat het goed voor mijn cv is inderdaad. Ja. Wens ik je heel veel succes. Dankjewel.